in the day-to-day, if you look around, like maybe if you're riding the train, like everyone's got their heads in their phones, or, you know, there isn't a sense of like people being present with the world around them. And I think with concerts, like, yeah, some people are on their phones to record, but everyone's there for the same thing. Like, we paid to be there. We paid to see like the music, and like the fact that we're able to just like put our phones down for a second and like all kind of connect with something is like really beautiful to me. Ik ben iemand die heel veel nadenkt en twijfelt en zich zorgen maakt over van alles en nog wat. En op het moment dat je muziek aan het maken bent, dan is dat allemaal weg en dan ben je gewoon bezig met dat. En in die wereld zijn is gewoon heel erg fijn, vooral als je dus iets aan het maken bent wat je zelf heel erg mooi vindt en waar je blij mee bent en wat jou raakt, zeg maar. En dan dus vervolgens geraakt worden door dat het andere mensen raakt, is ook heel erg fijn. Ik ben Hubert van Vliet. Ik ben Porcelain. Dat is alles wat ik kan. Bewust geweten, denk ik in mijn tienerjaren, was ik heel obsessief geworden. Ik was zo gefixeerd op het idee dat dit het ging worden of niks anders. Dus wanneer dat niet lukte, maakte ik op mijn 17, 16. Toen was ik nog niet waar ik wou zijn, wat insane is. En ja, dat was een diepe teleurstelling. Toen dacht ik, oké, ik moet ook wel echt iets anders gaan doen of zo. Want ik dacht, wat als dit het niet is? Existentiële crisis. Compleet. Want mijn hele persoonlijkheid, alles wat ik doe, de manier waarop ik omga met het leven was gewoon meegeweven in niet alleen de passie voor muziek, maar ook de verwachting dat dat ding ging zijn dat ik zou doen. It's the thing I'm meant to do. It's kind of the only way that I feel like I can truly express most of the emotions I feel that feel indescribable. The ones that I can't express through words, I'm doing through sound with the instrument. So it just feels like the most all-encompassing expression for me. In de essentie vind ik live muziek is emotie, is gevoel, is... je kunt er alles in kwijt als muzikant en als publiek, denk ik. En je hebt heel veel verschillende soorten muziek waar je je eigen ei in kwijt kunt en dat vind ik er heel mooi aan. Er zijn de tranen van herkenning van, oh ja, ik heb dit liedje geluisterd tijdens mijn eerste break-up of toen we ontruimd werden of weet je, of deze plaat was toen uit en ik weet nog precies hoe mijn kamer eruit zag en dat ik naar school moest en dat is er en er is gewoon een soort saamhorigheid, kameraadschap die je krijgt en ja, voor mij in elk geval, ja, radicaal. It's funny because I feel the most calm at like the loudest shows. Like I love like a wall of sound kind of vibe where it's just like 5 guitars on stage, like way too many people making sound and yet that's really what helps me be present. And I used to think like, oh, it's just because it drowns out all my thoughts. But I was thinking about it more and I was like, well, it's not really about like drowning my thoughts out. It's more about like giving them a voice. It's not to drown out my thoughts, it's to amplify them in a way that makes sense for me and feels palatable for me. I want sadness and anger to like be out of my daily life as much as possible. So those are the things I'm channeling when I'm on stage, so I can get them out there so they don't leak into my life other places. So funnily enough, like anger and sadness is what I'm feeling on stage a lot, but it's really good that I'm feeling it there because then it's not in the rest of my life. Eigenlijk alle liedjes die ik schrijf, die gaan wel over emoties, zeg maar. Dus dat herbeleef je tot op zekere hoogte elke keer weer. Hoewel als je iets heel vaak speelt, dan
hebt dat ook een beetje weg, denk ik. Maar dat is misschien ook wat zo mooi is aan je emoties kwijt kunnen in muziek, zeg maar. Dat je het verwerpt door het op te schrijven en door het heel vaak te herhalen voor jezelf. Er was een man, een amputee, ik weet niet meer waar, maar hij kwam na de show en ik denk dat ik iets had gezegd over het feit dat ik zelf ook een nierpatiënt ben of iets over ziekte en dat soort zaken. En hij kwam achteraf na de show zeggen van ja, ik snap het, ik voel u. En even kort gepraat, ik stond ook super, ik was helemaal overweldigd. Dus hij kwam op een juist moment, zeg maar, of zo. Dus wij hebben dat gesprek en ik weet nog dat ik daarna dan dacht van damn, daar gaat het dan om of zo. Hè. Dat iemand dat soort zaken snapt, dat het zo, de muziek, op dat moment loont het voor mij dat ik heel persoonlijk kan zijn in wat ik doe. Dan denk ik, dat is heftig, maar ik voel mij erkend. En niet per se alleen omdat ik een muzikant ben, op dat moment. Dus dat is wel wat mij gebleven. Let's go! Het publiek heeft zoveel invloed op een band, ook op het podium. Dat vergeten mensen misschien soms als ze in het publiek staan. Maar je bent echt onderdeel van de show. I specifically remember in Faded when, I think the lyrics are like, pass the billboard in the streets and wonder if hell will swallow me up. And I just remember grabbing my girlfriend's arms and just screaming that to them. And in that moment, there was no oh, they're judging me for being crazy or they think I'm going too hard. It was no, they got it. We were all there to really just enjoy ourselves and let go. And I think that was a really powerful moment. En het is gewoon cool om te zien dat er opeens een soort van mini-golfje door zo'n zaal gaat van een paar mensen die elkaar zo aankijken van ja, nu gaan we, weet je, samen dit ervaren. Een soort pingpongwedstrijd, badmintonwedstrijd met het publiek van je geeft iets en het komt terug en je geeft iets en het komt terug. Maar als je alleen maar geeft en geeft en geeft, dan moet je als artiest heel erg sterk in je schoenen staan om door te blijven gaan. It's definitely easier to give energy when you're given energy. So a crowd that's moshing is funner to play to, of course, because they're reacting so intensely to the music. But yeah, even Japan, for example, there was no movement in the audience, but something about the collective attention and positivity, I could feel that, and that gave me energy too. So it's not always about moving around, but just an audience definitely does have a weird little bubble that they project at you on stage, and you can feel that in a weird way. It gives you energy, but yeah, hard to say. It's so different every time. Voor mij gaat het denk ik vooral als muzikant over iets doen en in dat moment zijn en dat samen ervaren. Denk ik of dat dan met mensen is waarmee je het samen doet of met het publiek, zeg maar. Je bent toch samen in één ruimte iets aan het delen. It's brought me an opportunity to let loose and let go that I don't really get besides when I'm at shows, because at work and stuff I'm very serious, I'm very I don't really talk to anyone, but it's at a show you're you have something in common because you all like music, so it kind of breaks down the barriers and the walls that I put up, and I think that's a really cool thing. Als ik zelf naar een show ga, ik ga er helemaal op 100% ogen en toe. Ik ben keihard aan het dansen.
als het dansmuziek is of wat het ook is, ik vind wel een manier om daarop iets te doen. 100% daar. Eender welk genre. I think what makes a good performer is the ability to capture attention and meaning. Being able to like quiet an audience and have them listen to what you're saying and truly like think about it. That makes a good performer. And then also of course the music, like you can do that sonically, like being able to affect people just with sound makes a good performance. Like I think we prioritize like visual stimulus a little too much in our performances right now. Like I think that's important, and especially for a pop star, like that's what you want to see. But I think for like a rock band, like how important is it that I look good while I'm playing? Like I don't want to think about that at all. I want you to listen to what I'm saying and listen to the sound. And I think that's what makes a good performer. So come on, so come out of your cave. Als het publiek niet mee is, kun je niet veel doen. Maar aan de andere kant is het ook intens als die dat wel doen. Als die wel mee zijn. Tonen achteraf ook echt dat je dat voelt bij mensen. Oké, we zijn even door iets heftigs gegaan samen en ik ga u nooit meer zien. Dat is wel... Ja. Sommige shows wel, hè. Sommige shows zijn mensen die ik nooit meer ga zien. Wat muziek gewoon heel erg mooi maakt, zodat mensen kan empoweren om iets te doen. Whatever het is in de wereld. Al is het gewoon, al gaat het om lief zijn voor elkaar of mensen laten nadenken over issues die er spelen in de wereld. Iedere artiest wil altijd iets duidelijk maken met zijn of haar muziek. En dat kan van iets heel kleins zijn tot iets heel groots. En ik denk dat iedereen dat gewoon op zijn eigen manier invult en doet. En je kunt er ook op je eigen manier energie uithalen. So my sister used to say this when guys would pull up next to her and be like, hey, want to get in my car? Or like whatever. Full-grown men to a 13-year-old child. To a child. And I'm saying this to the men in the room, to the cisgender fucking men in the room. Tell your friends to fucking knock it off. They don't listen to us, but they'll listen to you. If you see it happen, tell them to stop. Denk ik voor mij soms ook wel heel goed dat het een andere manier van activisme is. Namelijk gewoon schreeuwen en zingen en muziek maken over de dingen waar je je ook in het dagelijks leven mee bezighoudt. En ja, ik denk dat dat soms ook gewoon wel voor mij heel belangrijk is. Dus dan krijg ik altijd een soort van saamhorigheidsgevoel. Maar ook het is gewoon soms zo fijn om te weten dat andere mensen ook kwaad zijn. Weet je? En dat je daar gewoon samen lawaai over mag maken. Maar ook je kan verbinden tijdens zo'n show. En dat je denkt, oké, ik ben niet alleen hierin. Dat lijkt me echt zo goed. I've been dedicating the screams at the end of this song every night to our friends back home who are having their rights taken away. Whether it's the women having their access to abortion being taken away, or our trans friends feeling that their life is at risk and their self-expression is at risk, or our gay friends, our black friends, Jewish friends. Because the song is very personal. It was about me at one point, but I think I'm angry for so many people right now, given what it's like back home. And I'm sure y'all have stuff to be angry about too here. So if you'd like to scream with me at the end, feel free. And feels really good. I suggest doing it. I wish everyone could do it. It feels so good. I need it every time that we do it too, especially given how hard touring is, on your body and brain.
Yeah, no, it's so therapeutic. I think that's why I'm so insistent on like offering that space to anyone who wants to in the audience too, because it just like having a moment to just like scream is so necessary, I feel like, for them. Muziek maken en kunst maken is eeuwen oud, maar dat hoort gewoon heel erg bij mens zijn. En in de cultuur waar wij in leven is muziek ook super erg geïntegreerd in onze cultuur. Dus het is, denk ik, voor veel mensen zonder dat ze het doorhebben een veel groter onderdeel van hun leven. En er zijn dus mensen die dus die muziek moeten maken. En voor muzikanten is live spelen op dit moment volgens mij de grootste inkomstenbron. Het financiële plaatje voor, denk ik, muzikanten die niet de uber-echelon zijn of zo van de muziekindustrie, is dat nog steeds wel het zwaarste, denk ik. Voor ons is dat, denk ik, wel de grootste uitdaging. Er is een heel dorp eigenlijk in beweging gezet om dan uiteindelijk een show te hebben van 60 minuten. Dat zijn mensen vergeten of ze worden niet meer mee geconfronteerd. En dan begin je dat ook te zien, denk ik, als zo, het is maar een bevlieging of zo, de kunst of de muziek, of whatever het is. En dan is het niet meer, dat is een werk gewoon. Ja, dat zijn gewoon mensen, hè, die ook 's morgens rustig koffie willen drinken en naar hun job willen. Het is een enorm ecosysteem en al die mensen zijn belangrijk. En als je één laag weghaalt, dan is het misschien gewoon niet eens meer de helft mogelijk. En dat is gewoon pijnlijk. En ik denk dat mensen die de subsidies willen schrappen, dat gewoon niet doorhebben. I understand that it's easy to cut funding to things that maybe aren't pertinent to you, or maybe things that you've never experienced. But that doesn't mean that it doesn't mean something to so many communities. I think at the end of the day, like, art is, it's just, it keeps a lot of people going. I don't think there's anything else on this earth I'm supposed to be doing. And I know a lot of other people feel that way too. So I think like taking funding away from music is quite literally taking away someone's dream in a lot of ways, especially as a music concert goer. Because going to shows is what's going to inspire like generations of kids to create. Ik denk dat het vooral ook echt voor jonge mensen heel belangrijk is om naar live muziek te gaan. Ik weet dat het voor mij heel belangrijk was als jong iemand. Dat was echt mijn houvast. Puberteit is echt een klote tijd. En als je dan juist naar shows kan gaan en saamhorigheid kan vinden en jezelf mag zijn of gaan zijn, dat is zo'n enorm belangrijke ruimte die gewoon dan ook weggehaald wordt voor jonge mensen. Dus ja, denk ook aan jonge mensen. Denk aan jonge mensen.